Er moet een partij voor de regio in de Tweede Kamer komen. Dat wie joert het boodschap op de eerste receptie van de FNP. Op dit stuit is de FNP middels de onafhankelijke senaatsfractie maar één zit vertegenwoordiger in de Eerste Kamer. Maar de FNP vindt dat nog net goed genoeg. De regio krijgt heel tijd meer gewicht. Die wordt heel tijd meer zien. Net alleen nog in Nederland, maar als naar die eigen documentaire op Omroep Friesland. Dat is natuurlijk ook in Europa zo. En ik denk dat de tijd is de riep van in het nieuwe decennium om aandacht te gaan aan de regio, maar dat ik te pakken als regio. En daar werken wij als FNP naar toe. De actuele discussie over de afstand tussen de Rijnstad en de regio jouwt aan dat het nodig is dat er in Den Haag een partij komt die het lood van de regio jerlit. De FNP is de grootste regionale partij van Nederland. En denkt daarom de Karel te kennen om de OSF om te vormen tot een regiopartij. En dan gaat het net over een partij maar 1 of 2 zitten. Waarom maar 1 of 2? Dus je hebt wel meer potentieel? Natuurlijk. Want ik denk dat er een heel soort potentieel zit in het Rijnland. En ik denk dat de stem van het Rijnland krachtiger wijzen zal dan we dat mij snel nooit denken kunnen. Want er zijn een heel soort mensen die het vielen dat misschien wel een minderheid zelfs in de Rijnstad het Rijnland oorheerst. Dus ik denk dat als er een partij komt die opstaat voor die gevoelens van deze mensen, ik denk dat er dan wel eens meer zitten komen kunnen dan dat Jo en ik bij elkaar denken. De FNP oerwaagt het al langer om mee te doen aan de Tweede Kamerverkiezings. Maar de partij wil nou eerst beziekje met een gearwerking van regionale partijen in de Tweede Kamer te komen. In 2021 bent daar weer verkiezings voor.